Zo, we gaan vertrekken. Even de motoren nakijken. Boten, campers, caravans. Nou, helemaal leuk. En maar zwaaien naar die Enjoylife. Maar ja, Enjoylife is natuurlijk voor vele facetten. Kerkdriel hebben wij pech gehad. Hadden wij de koppeling kapot. Nou, als jij je afvraagt wat Diana nou doet onder het varen, dan... Nou, dat weet ik nu gewoon. Nou, Diana is klaar met ramen, zeg maar. Ja, die kant, hè. Nou, we liggen bij Altena. Helemaal leuk. Mooi plekje. Nou, dankjewel. Wij gaan er vandoor. En jullie gaan er ook vandoor. Goeie vaart. Wij Ja, gaan, dankjewel. We gaan hem losgooien. we gaan hem zo losgooien. Heel erg bedankt voor de gastvrijheid. Ja, het was heel gezellig weer hier. Ja. Dus kom naar de Driessen. Ja. Zo is dat. Marine Mokenplas. Ja. Gewoon doen. Campers ook, hè? Dat is ook leuk. Ja, Ja. campers, alles, houseboats. Ja. Nou, eigenlijk voor jullie wat wils. Helemaal leuk. Alles hier. Alles. Alles. Ja. Hey, tot ziens. Hey, Doei. groetjes, doei doei. Zo, we gaan vertrekken. Even de motoren nakijken. Kijken of de olie genoeg in zit. Die is goed. Die ook goed. Koppeling. Die goed. Die is ook goed. Water is goed. De water is ook goed. Nou, helemaal top. Kunnen we vertrekken. Scherm opstarten. Hoppa. Hoppa. De camera's. Accepteren. Accepteren. En wij gaan dadelijk hier eruit richting de Maas. Ja, alles gedaan. Helemaal mooi. We gaan die kant op. Het is wel druk zijn vandaag. Dat verwacht ik. Het is een paar dagen slecht weer geweest en nu gaat iedereen natuurlijk varen. Dus we gaan het meemaken. We gaan vertrekken. En Erik gooit los. Ja, ik heb een nieuwe functie. Ja, jij bent Ik ben vlogger. Ik ben vandaag camera woman. Behind the camera. Normally met de front. Nou, en Erik heeft mijn taak overgenomen. Want dat kan hij heel goed, hè. Touwtjes losgooien. Hij kan nog beter varen eigenlijk, hoor. Nou, adios. Loopplank, adios, jachthaven de Driessen, adios, Marine Mokenplas. Nou, we gaan wel zien waar we weer stranden. Ik hoorde net 1 sluis. En dat meneer de directeur wel het idee had om al een soort bestemming te hebben. Ook los. Oh, ook los. Nou, een hoopje ellende. Oké. Dat is wel straks voor mij, hè. Dat moet ik wel opruimen, hè. Oh, dan zien we aan de overkant nog dag Eldorado. Dag Kim en Dennis. Was ook weer gezellig. Nog 1 slag, yes. En ook los. Los. Is die los? Kijk hoor. Ah, de rest nog 1 touwtje.
Ik weet niet of dat echt heel veel nut heeft. Maar dat is de laatste. En dan zijn we los. Ja, dat is niet echt. Ja. En los. Nou, geslaagd. Ik kan een zeeboot voorbij zien. Ja. Ik ruim zo even de vendors op. Ja, dat is helemaal goed. En ik ruim zo even de touw op, want ik kan niet, ja, ik kan eigenlijk wel een hoop dingen tegelijk, maar nou, bye bye, zwaai zwaai. Stekje los, zo. Hekje dicht. Ja, ik moet natuurlijk ook af en toe even klusjes doen. En zo, nou, het hekje dicht. Even zo. Even kijken. Hekje dicht. Vlag goed. Nou. Hekje is dicht. Deur open. Dat is makkelijk voor de kapitein. Mast, de schot is naar beneden. Nou, mast voor naar beneden. Moet natuurlijk door de brug door, zou ik checken. Hij moet nog wel een stukje hoor. Ja. Die is naar beneden. Mast naar beneden voor de bruggen. Even zitten editen. Nou, daar gaan we. Off we go. Nou, dan is het allemaal te zwaaien. Ja, ik ga even zwaaien. Ga even zwaaien. En want Twan woont op een hele mooie houseboot. Dus een rondje. Bedankt hè. Hele fijne dag hè. En tot de volgende. Doei. Op naar de volgende. Jachthaven Lendriese. Bedankt weer. Heel erg bedankt. Nou. En weg zijn we. Heerlijke dagen gehad hier. Het weer was niet echt van Juffernet, maar ja. Dankjewel! Doeg! Oké, leuk. Ja, een soort tweede huis lijkt het wel. Echt superleuk. Of we hier een soort van wonen. Wat leuk. Sprongen de tent uit. Helemaal leuk. Helemaal leuk. Fans overal. Echt ook campers, caravans, maakt niet uit hè. Nee, Dus ze vinden ons helemaal leuk. Nou en we voelden ons heel welkom. Dus nog even één blik. Dus we hebben het echt super naar ons zin gehad. Heel gasvrij, soort tweede thuis. Ja. Nou, we hebben ook Brine nog. We hebben wel een aantal van die... Hele leuke plaatsen. Een soort vrienden van. Ja, dus weer enorm genoten. En ja, altijd toch vind ik het heel attent. En voel je heel welkom. Dus nou, ik dacht... Koffie. Ja, dat. Far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. They're telling me to head your way, down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon.
to belong when I'd already found my home. Won't be long, I'm there before the setting sun, for you to fall into my arms, a place I call my home. I was looking to belong when I already found my home. To belong when I'd already known that you would be there when the rains are gone. Like a light in the night, you will always be my home. Nou, hier naar stuurboord ga je naar Sluisweert en wij gaan verder de Maas af. Nou, hier naar bakboord ga je naar Kuik, jachthaven Kuik en de geboorteplaats van de Bendy. Wij zijn hier ga je naar binnen, rechtdoor heb je Bendy en hier ga je naar de Kraaienbergse Plassen. Ja. De Autena Explorer. Daarachter de Jeux de la Vie. Jeux de la Vie. Leuk hoor. Dus dan besluiten mensen toch eerder om te gaan varen. Ook een leuke boot, een Marina. Ook heel leuk. Mooi scheepje. Nou, rondom in de Venders. Echt rondom. Ja, wij halen altijd de Venders binnen, hè? Ja. Ik vind het maar als je... Ik zat zo te kijken, zou dat misschien huurboten zijn dan? Of zijn ze heel zuinig op de boten, dat ze bang zijn dat ze onderweg een loslopend kipje tegenkomen? Of een, nou ja. Gaan we weer. Waar gingen wij heen? Want jij had... wij gaan... daar. En deze staat ook weer aan natuurlijk, hè? Sluisgraven. Sluisgraven. Nou, mooi. En over hoe lang is Sluisgraven? Of 10. Ja, en je mast was alweer omhoog. Ja. Nou, mooi. Sluisgraven het is. Nou, hij zit ook altijd trouw hier, hè? Hij is zo leuk. Mooiste uitzicht heeft dat ventje, hè? Tadaa! Sluisgraven, Enjoy Life. Enjoy Life, goedemiddag. Zometeen ook de eerste schutting. Weg naar beneden. Helemaal prima. Nou. Prima. Mooi, want we gaan Sluisgraven zo in. Hier zie je aan bakboord graven. Het schijnt echt een heel leuk plaatsje te zijn. Ooit gaan we er een keer buurten. Doei! Ik heb ze even op de camera even vastgelegd. Heel vriendelijk. Dus we hebben gezwaaid. Het ziet er echt wel heel schattig uit, dat graven. En hier is een of andere stormbaan voor lefhebbers. Nou, achtergrond, ik zie daar een leuk terras. Volgens mij een winkelstraatje. Nee, het ziet er allemaal heel leuk uit. Nou, op naar de sluis. Ik ga het denken, heb ik net bedacht, Venders ophangen. Dingetje. Ja, want wij halen ze namelijk altijd binnen. Dus dan moet ik ze weer even uitgooien. Je staat erop, hoor! De sluis is open.
De Proxima vaart eruit. Vlag van de volharding erin. Tanker. Beetje zoals wij hebben. Ook een 110 1145. 2680 ton. Dat is een beetje, ja, eigenlijk à la Gibraltar. Zie je, is op weg naar. Nou, het vlaggetje wappert lekker. Het is heerlijk weer om te varen. En, het is van de Bosman Shipping Groep. Ja. Deze sluis is iemand door de deuren gevaren, hè? Ja, nee, door de stuw. Door de stuw. Dus dat is daar. Oh, die zijn ze nog volop aan het repareren. Wij gaan nu de sluis in. En ik had als stuurbord de venders. Erik heeft bedacht dat we wel met 2 touwen gaan vastmaken. Dus er ligt alleen voor klaar. En nou, die achter ligt nog niet klaar. De stuurman heeft geen haast. Nee. Dus zal ik even nog een touw pakken. Oh, mooi hier, hè? Moet je kijken. Ah, weer midden in het bos ligt. Nou, we gaan dan de sluis in. Sluisgraven het is. Ook hier binnenvaart, hè, zoals je zag. Een tanker, dezelfde afmeting als wij hebben. Ja, die varen overal natuurlijk. Nou, ik ga het naar buiten. Ik ga hem vastmaken. Gaan we nog meer mee? Even achter me kijken. Hier staan onze bedjes. Hopelijk wordt van de week beter weer. Vlaggetje waait lekker. Nou. Een zonnetje. Ja, zijn er nog echt Harry op aan het werken om de stuw te repareren, zie je daarachter. En wij gaan sluis in. Nou, we liggen in Sluisgraven. Helemaal prima. 2 voor ons. 1 aan bakboord. Nou, ik sta voorop met een touwtje. En Jaantje staat achterop. Gaat het goed? Prima, hij zakt. Gaat goed voorop. Ja hoor. Nou, ik heb het touwtje zo vast, hè. Dat kan er niet klem lopen. Loopt er langs elkaar heen. Oh, nou een flink stukje gezakt. We gaan eruit. Dat was het weer. Dus heet de John S. Thompson brug. Maar hier staat ook onze camera. Ik zal even naar achteren even filmen. Even mijn vendors zo weghalen. There we go. Dan gaan we eruit. Achter ons ook. Verlaten ook de sluis. Sluisgraven het is. Een remming. John S. Thompson brug. Sluis, stuwcomplex, graven. Hier kan je ook je auto afzetten. Hier.
Max 2 ton. Voor de binnenvaart wel handig, hè, als je moet wisselen van crew. Nou, leuk hè, paardjes, koetjes, fietsers, wandelaars. Hallo, Frani. Hey, goeie, oh jij, Fran. Hey, goeie vaart. Oh, hier ook. Ja, Maaskade, shiprokers. Maaskade. De Nil Desperandum. Of zoiets. Nou, hier voor ons de Monrief. Die komt ook bij de Mokerplas vandaan. En een boot uit Veenendaal. Nou, wij hebben er ook weer zin in. Nou, hier is dan het complex, hè. Daarachter zie je dan ja, dat ze hard aan het werk zijn om de stuw te herstellen. Ik hoop dat ik het een beetje in beeld kan brengen. Ook nog werkschepen en werkmaterieel. Nou. En wij zeggen... op naar de... ja, ik denk eindplek. Ziet er mooi uit. Leuk ook. Fram. Nou, we zullen het opnemen in ons boek, in onze vlog. Zat te zien hier. Nou, ik ga eens even weer naar binnen. Zal ik de wind tegen? Mijn bril af. Even binnen kijken. Zo. En weer hele gezellige mensen. Hè? Van het bootje Fram. Ja. Dat is heel enthousiast. Leuk hè? Ja, heel leuk. Nou, overal. Volgers, fans. En het maakt eigenlijk niet uit hè, of nou op zijn binnenvaartschip zitten, op de fiets. Het maakt eigenlijk geen bal uit. Caravan. Ja, dat is wel leuk. Iedereen heeft hetzelfde plezier. En, ja, maar je kan natuurlijk ook naast het water genieten. Want daar zei ik ook, het is heel mooi. Dus je ziet fietsers, wandelaars, botencampers, caravans. Nou, helemaal leuk. En maar zwaaien naar die Enjoy Life. Maar ja, Enjoy Life is natuurlijk voor vele facetten. dat is helemaal leuk. Allemaal leuke mensen. Allemaal leuke mensen. Hier komen we voorbij de Loonse Waard. Hier heb je ook een jachthaven. Maar wij gaan nog een stukje rechtdoor. Nou, ik ben even afgestopt. Voor het pontje bij Batenburg. Even rustig aan. En hier aan stuurboord heb je de haven, Batenburg. Kerk erbij. Nou, prima. Oh, dat is helemaal ideaal. De payloaders, die kunnen de auto meenemen. Nou, makkelijk. En wij gaan die kant op. Nou, hier aan stuurboord krijgen we Appelterm. Al die namen tegen. Ik snap niet of ze die namen gegeven hebben. Appelterm. Je hebt er ook een plas. Een grote kerk. Appelterm. Nou, je hebt ook de gang erin. De zuiver. Al flinke luchten. Oh. Leuk. Mensen staan er te zwaaien. Dan krijgen we zo een veerpontje. Zo maar weer afstoppen. Nou, pontje van Megen. Nou, hier hebben we Maasbommel.
Heel erg pontje. En we gaan nog een stukje rechtdoor. Hier is de plas. Het wordt een beetje donker. Hier een bakbord. Ga je naar Os. En als stuurbord zie je de kerk van Maasbommel. En daar staat een bord haven van Os. Nou, hier krijgen we weer een veerpont. Een veerpont van Alphen. We zitten net in de bocht. Alphen. Nou, we gaan lekker. Hier krijgen we sluis Lid. Dadelijk bakbord uit en dan door de sluis. Nou, sluis Lid. Een stukje zakken, je ziet het hè. Beetje, ja, meter of 3, 4. Helemaal leuk. En dan hebben we geen sluizen meer. Dat is de laatste. Helemaal prima. Helemaal mooi. We gaan zakken. Zakken. Sta onder de kap, anders ben ik drijfnat. Het was sluis Lid. Zo. Het was de laatste sluis van vandaag. Solano. Gemgasbarging. 17 ton. Nou, dat was de Solano. We komen hier bij Lidse Ham. Hier kan je naar binnen. En dan hier liggen Dennis en Mireille uit onze vlogs. Met de tangent. Nou, hier kan je blokhutboten huren. De blokhutboot.nl. Kan je lekker gaan vissen met je vrienden. Nou, hier pontje. Pontje, dan kan je naar de Lidse Ham varen. Kan je oversteken. En hier nog een werf. En of die werf nog in gebruik is, weet ik niet. Ik denk het wel. Of die schepen staan er al jaren op, dat kan ook. En hier heb je Lidse Ham.
Daar liggen Dennis en Mireille. Ziet daar achter de blauwe kop. Ja, die zijn niet thuis, dus wij varen door. Anders hadden we even op de koffie gegaan. En hier de Maas Scheepsherenwaarden. Een idee. Ja, we kunnen weer een beetje gang gaan geven. Hier stuurboord uit. Ga je naar de sluis van Sint Andries. En dan kom je op de Waal terecht. Maar wij gaan nog een stukje rechtdoor. Hier melden kanaal 20. En daarachter zie je de sluis. Nou, we zijn bij Kerkdriel. Hier heb je de plas. In Kerkdriel hebben wij pech gehad. Hadden wij de koppeling kapot. En toen was er geen monteur die het kon repareren. Ze hebben het zelf gedaan. Maar dat heeft wel even een paar dagen geduurd om de hele koppeling eruit te halen. Toen waren de flexibels overleden. Hier bakboord heb je de sluis naar Veghel. Zeg je nou? Hier bakboord uit, Veghel. En wij gaan nog een stukje rechtdoor. Put your lips on mine. I love it when we hide in the pale blue sky, floating on cloud nine. Do you feel the winds out? Hier aan bakboord krijg je denk ik Den Bosch. Geen idee. Krijg je hier voor de kop ook een brug. We gaan nog even rechtdoor. Nou, we zitten net voor de bruggen. En hier, een klein stukje verder, bakboord uit. Ga je naar de sluis voor Den Bosch. Maar wij gaan nog even rechtdoor. Hier aan stuurboord krijg je de jachthaven van Hedel. Meer haar op je, als op je schedel. Maar het is wel leuk hier, want hier staat een stuurhut. Ik weet niet wat dat voor gebouw is. Passanten welkom staat erop. We worden op de foto genomen. Geen idee. Hele foto's maken. Mooi even toeteren. Passanten welkom. Ja, helemaal leuk. Nou, als jij afvraagt wat Diana doet onder het varen, dan Nou, dat weten jullie gewoon. ramen zemen. Ja. Wat? Wat? Ja, toch? Ja, joh. Heel prima. Ja, dat zijn er nogal wat, hè? Ah, dat geeft niet. Heel veel ramen. Niet. Nou ja, wij zitten bijna in Heusden. Je krijgt hier de oude arm van de Maas. En een klein stukje verderop Heusden. Leuk plekje. Daar zit de hoediek van mijn petje. Dus, ben je in Heusden? Ga even langs. Wordt heel leuk geholpen, bakje koffie. Maar we moeten nog een klein stukje en dan zijn we in Heusden. Hier hebben we de industriehaven van Heusden. En een klein stukje verderop heb je de jachthaven van Heusden. In bakboord heb je ook Teamco, scheepswerf. Bouwen ze nieuwe schepen. Hier aan de andere kant heb je Wupstation. Nou, hier vaart de Moonraker. Ja, daarachter ligt weer zo'n eiland en een cruiseschip.
Ja, ze doen nog steeds nieuwbouw bij Teamco. En hier heb je camperplaatsen. Alles staat vol. Echt een aantrekkelijke plaats om te staan. En op de achtergrond de molens. Hier komen we de portals tegen. Met dozen. Ja. Oh, mooi. En op de achtergrond alle campers. Nou, hier de jachthaven van Heusden. Leuke haven. Met de molens. En dan hier aan stuurboord krijg je dadelijk de afgedamde Maas. Hier zijn de afgedamde Maas en hoe heet die stuw ook alweer? Weet jij het? Zet het in de comments. Maar wij gaan die kant op. Deze kant is klaar. Nou, Jan is klaar met ramen, zeg maar. Ja, die kant hè. Houtwerk voor onze ramen nemen we makkelijk. Oké. Dus dat is Nou. één kant. En wij zijn bijna bij Altena. We gaan hier voor de brug linksaf. En dan zijn we op onze bestemming. Ik ga morgen even deze deur repareren, want die staat helemaal scheef. Als je naar buiten doet, dan kan je het zien. Maar dat is weer voor morgen. We gaan eerst even een plekje zoeken. Oh, die is vet man. Nou wat joh. Vet hé. Echt gaaf. Ja, dat is hem. De Oscar. Die heet nou Apertura. Super gaaf. Echt gaaf. Ligt hier ook een casco voor afbouw. De Z Grieks I06. Dus ja, geen idee welk het wordt. Maar die ligt hier ook voor de afbouw. Nou, de directeur staat voorop. Dat is de baas. Nou, die ligt ook nog steeds te koop. Ja, die raakt het net kwijt. Mooi tent zit er ook op. Jeetje. Nou, heb je interesse? Hij is in net zo goede staat als de vlag. Kanonen zeg. Zo lang ligt hij er al. Nou, er liggen hier ook wel mooie boten. Dat vind ik altijd wel... ziet altijd wel strak uit bij Altena. Op de kant staat Royal Moon. Oh. De Royal Moon. Hey, die is van Jochie. Jochie. Oh, oké. Wat jij wil. Oh. Oh ja, die ligt er ook nog. Die is ook leuk hè, die witte. Blijft een leuke boot hè, die witte. Ja. Nou, daarachter ligt nog... Oh, die ligt er ook nog steeds. Ik noem hem altijd de Boquito. Bonito. Hé, hey, de Rio Grande. Ja, we kunnen hem hier wel. Ja, de Rio Grande lag bij ons in Antwerpen. Ja. Nou, die Mulder heb ik vaker gezien. Ik dacht in Hellevoetsluis. Nou, leuk weer om er te zijn. Altena. Nou, en dan zeggen wij... Want het weer is er wel na, hè. Het is lekker weer. Oh. Nou. Ik denk dat ik iets van vendors moet gaan organiseren. Nee, hè, vandaag niet, hè. Ik wil vandaag geen vendors. We gooien los tegen de kant. Ja, leggen we maar hier. Ja, joh, prima toch? Dat is het makkelijkste. Ja, stuurbord vendors. Ik ga het aan het werk. Oh, willen we gewoon bolvendors? Ja, nee, lange. Lange vendors. Nou, later. Wat,
Nou, we liggen bij Altena. Helemaal leuk. Mooi plekje. Dikke prima. Ja. Ventilator uit. Zo zijn Nou, we. dat is helemaal leuk. Leuk Heel dagje leuk. varen. Hè? Superleuk. Leuk dagje gehad. Lekker varen. En Ja. vanmorgen natuurlijk met dat ding rondtoeren. Was ook leuk, hebben we ook opgenomen. Ja, alles te zien in ieder geval. Nou, helemaal leuk. Ik zou zeggen, Later! abonneer. Tot de volgende keer. Doei.